De architect was heel verrast toen wij hem vertelden dat we een plek hadden gevonden in Hengsdijk. En zijn reactie was ook, Hengsdijk in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, en toen zei hij, nou dat is nou toch ook wel, daar liggen mijn grootouders begraven. Dus zijn ouders zijn hier opgegroeid. Je zou kunnen zeggen, we hebben echt met elkaar uitgevonden wat haalbaar was, wat nodig was. En ook keuzes moeten maken over bijvoorbeeld duurzaamheid was voor ons een eis. Er was niet iets om over te onderhandelen of het gebouw wel of niet duurzaam zou worden. Maar heel veel andere elementen natuurlijk wel. Er is altijd dat spanningsveld tussen wat mag het kosten en wat moet het doen, het gebouw. En bijvoorbeeld de grote ramen aan de achterkant, daar hebben we toch wel behoorlijk over gediscussieerd, omdat het ook heel kostbaar is. Maar het was een proces, je zou kunnen zeggen, het was echt een proces, in de goede zin van het woord, waarin we met elkaar gezocht hebben naar wat moet het gebouw bieden om te kunnen doen wat we hier doen, namelijk mensen retraites aanbieden. Ja.